Kassa bewijst, Aldi is de goed. Alleen hier nog een dot voor hebben. Nee. Is dat deze niet? Nee, we lang hebben. Ja. Ja, dat gaat deze. Het Songfestival die zit in halve finale. Jus, Ja, waar zijn we mee bezig? de kop eraf halen. Kop maar eraf. Dan moet er eventjes af. Gewoon eventjes kijken hoe het eruit ziet. Zo hier ook. Van Winko, is het ook. Maar gaan we tegen jou praten? Ja, oké. En maar ben je het filmen? Oh, oké. Ja. Ja, goed. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Dit wordt een F16 laag dak. Dus kikken. Grote kist eronder. Water van de Scania, DAF, Volvo. Maar Mercedes rijdt ook gewoon mee. Ik heb er nog één gezien trouwens, een autotransporter. Ja, Er zijn een paar nieuwe luchtpogentjes zijn erop Ja, gegaan. niks met tieren op tijd. Die er toen vroeger limit bij waren. De kap. Dus nu willen we voor de volgende wedstrijd andere inlaattuimeraars monteren. Dus dan moeten we ook nog even goed omdenken. Dus niet zomaar even zo'n ding monteren. Dan even goed kijken en controleren of dat die tuimelaar goed op die klep drukt. Met een Amber Alert uitgegeven. Volgens de politie zijn ze mogelijk meegenomen in een grijze Toyota Avensis met het kenteken 77 NLV4. De politie... Nu hebben we bij alle inlaatkleppen eventjes de steel opnieuw geslepen. Want ze zijn natuurlijk een beetje ingesleten op de oude tuimelaars. Die werken met een lepel. Kijk, dit is de lepel. En de nieuwe
Die werken met een rolletje. Dus het is natuurlijk wel belangrijk dat die klepsteel mooi vlak is, dat de volledige draagkracht van dat rolletje op die klep komt. Dus de uitlaten doen we even niks aan. Want die gaan nog steeds, die gaan nog steeds met de oude tuinbouw mee werken. Dus dat betekent dat je nog niet meer wat wel werkt en wat niet werkt. Dus daar doen we gewoon niks aan. Die draait weer. Past bij jou. Besparen, verduurzamen en hoe dan? Die vragen moeten geen energie kosten, maar opleveren. Eneco laat zien wat wel kan, zodat... Ja, mooi. Laatste voor je mag het ook hoor, maar wij allemaal niet uit. We gaan er de volgende. Ja, 2 bouwtaken gedrukt. Oh? Dat zal er niet toe niet, dat is met 1 bouw. Nee, toch? Nee. 2 bouten per mes. Ja. Ja. Inmiddels is het ook wel een keer om. Rustig helemaal, ja, maar ik heb niet 3 lagen op wel hebben. Ik moet even 1 laag krijgen. Slangetje is te kort. Ja, die had jij hier aan zitten. Ja, is te kort. Hoeveel moet je zijn? Ja, centimeter 5. Oh. Nou zit het veel te strak. En je runt gemaakt, dan wordt die weer warm en dan smelt hij en dan... Tour. 4 topartiesten. 4 wereldsteden. In principe met iets dikkere plaats zou je niet hoeven te stellen. Nee, ik heb hem niet gesteld. Goedenavond, we gaan zo terug naar de top 40 van vandaag, maar dan in 1987. Eerst even het nieuws van deze 21 mei 2025. Ja, en leuk om daarin te lezen dat er goed een kleine camera of een oortje met iemand aan de andere kant die de antwoorden dan doorgeeft. Sterker nog, de afgelopen jaren is het aantal mensen ook is. 20 mei 1987.
Ondeugenddaten.nl, de nummer 1 datingsite voor 18+. Schrijf je nu in op ondeugenddaten.nl en ook jouw hartslag schiet omhoog. Ondeugenddaten.nl. De webshop op een van de meer dan 20 werkzaken. Weldienst wereldwijd was deze Just Another Day in 1992 op de tweede plek terechtgekomen in de Nederlandse top 40. Zometeen weer een nieuwe ronde van Ook meer niet. Gun jezelf. Pompen door de druk. Wat snel? Goedenavond. Er wordt steeds meer bekend over de vader die zijn 2 kinderen in de Emma om het leven bracht. De politiechef Noord-Nederland bij ETA. De kabels goed zitten? Ja. Die kunnen het kruis zitten natuurlijk. Wordt al vlammig gepijpt, dat klopt het niet meer. Dat klopt er niet op, Kaas. Ze zijn zeer waarschijnlijk om het leven gekomen door verdrinking. Het wordt misschien verboden. Wat hoor ik nou zo'n jank hier? Op warme dagen op geen Of zo? Of is een van de wat? maatregelen waar Oh, druk maar, hij mag nou. Gaat het lekker?